Maar goed, het seizoen is bijna ten einde. En ik heb zelf altijd een beetje de neiging van, om dan te gaan denken van, ten eerste van, oh heerlijk, de zomer komt eraan, mooi weer, blauwe lucht, warm, barbecue, genieten. Ik ben echt een zomermens. En ik kijk dan ook even terug naar het afgelopen jaar. En ik moet eerlijk zeggen, ik ben van een aantal dingen diep onder de indruk. En misschien nog wel het meest onder de indruk, geestelijk gesproken dan, dat vorig jaar, aan het eind van het seizoen heb ik aan de oudsten gevraagd van, hey, ik zou graag een aantal weken willen bidden. We waren ook toen al een lange tijd bezig om te kijken van, hey, hoe mogen wij streekgemeente zijn anno nu? Wat mogen we doen? Hoe kunnen we het beste handen en voeten geven aan wie wij zijn hier in Loppersum? We kunnen knippen en plakken en kopiëren wat andere kerken allemaal doen of bedacht hebben. Maar authentiek, wat spreekt God tot ons? En vanuit dat proces vroeg ik van, ik zou graag een aantal weken tijdens de zomer willen bidden, van God willen horen, waar wilt u nou heen met ons als gemeente? En nadat ik dat gedaan had, heb ik het ook teruggekoppeld aan de oudsten en eigenlijk kwam daar met name een vernieuwde visiezin uit voort. En toen ik dat met hun deelde, landde het ook gelijk bij hun. En dat vind ik wel heel belangrijk, juist op dat soort zaken. Ik zie in de Bijbel heel vaak, visie wordt vaak geïnitieerd door een persoon, maar gerealiseerd door een team. En de oudsten gingen eromheen staan en hadden allemaal zoiets van, oh ja, dat is wat we willen. En dat was dat simpele zinnetje. En die kwam toen relatief simpel naar me toe. Maar als ik dan nu terug ga, denk ik van, hé, wat zit daar veel in en wat is er nog voor uit te halen? Maar dat is dat zinnetje, dat wij als gemeente gefundeerd zijn in genade, gedreven door liefde, geleid door de geest en gericht op een grote opdracht. En daar zijn we de afgelopen jaar nog weer verder in doorgegaan. We waren er ook al mee bezig. We waren al heel veel bezig om te ontdekken, met name dat fundament van genade. Maar toen we dit jaar begonnen over samen, en vorig jaar hadden we het over minder doen om meer te bereiken, daar zie ik ook heel veel de koppeling met dat stukje genade. Want vanuit zonder genade, dan ga je werken, dan moet er van alles gebeuren. Vanuit genade ga je overgeven en daarvanuit ga je vrucht dragen. Geen doelen bereiken, maar vrucht dragen. Nou, dat hadden we vorig jaar. En dit jaar sprak God over samen. En God begon ook te spreken ook over juist liefde. Wat nou zijn liefde is. En ik weet niet wie of jullie ze allemaal gehoord hebben, of sommigen wel wat niet, maakt me ook eigenlijk helemaal niet zoveel uit. Maar we hebben iets van 4, 5 preken heb ik genomen om naar 1 Korinthe 13 te kijken. En wat ik heel indrukwekkend vond en vind, is dat die liefde die God in ons heeft uitgestort, die drive, gedreven door liefde, dat een gevende liefde is vanuit hem en dat het door ons heen stroomt naar alles en iedereen toe. En langzamerhand begint voor mij een kwartje te vallen. En ik vind het belangrijk, daarom neem ik de tijd om dit zo met jullie te delen, omdat ik graag wil dat niet ik of de oudsten of wij als leiders een richting hebben voor de gemeente, maar dat we met elkaar zien welke richting God aan dit huis geeft. En vanuit dat fundament van genade, waar we dan op mogen staan, is God gaan spreken van, ik geef een drive, een reden waarom je dingen doet. Even 2 andere drives die christenen heel vaak kunnen hebben. In plaats van genade heb je dan veroordeling. En daar sta je dan op. Je staat op veroordeling en je wordt gedreven door angst. Nou, tegenover angst staat liefde. En tegen oordeel of veroordeling staat genade. En we kunnen soms allerlei dingen doen vanuit angst voor veroordeling. Maar God vervangt dat van, nee, je leeft niet vanuit veroordeling. Je hoeft niet te allerlei geestelijke, godsdienstige dingen te doen. Je handen op te steken, te bidden, te vasten. Omdat je anders veroordeeld wordt. Omdat je anders niet meer bij God mag komen. Of al dat soort zaken. Nee, het is niet vanuit oordeel en angst gestoeld. Maar God zegt, ik plaats je op mijn genade. Je mag bij me komen. En vanuit liefde word je gedreven om bij mij te komen. En die liefde van mij stort ik in jouw hart uit. En ik begin te ontdekken van, ja, God breekt, en dat doet God, heeft God bij mij gedaan. En ik zie dat God dat bij een hele hoop mensen doet. En dat is soms best wel lastig. Met name als dat nieuwe fundament gelegd moet worden. Want als onbewust dat fundament van angst jouw fundament was, en God wil een nieuw fundament leggen, moeten die oude dingen afgebroken worden. Moeten de meubelstukken die daar soms op staan ook even aan de kant geschoven worden. Omdat God een nieuw fundament wil geven. Maar als God dat fundament dan gelegd heeft van genade, dan geeft hij ook een nieuwe drive. En die nieuwe drive, die is vele, vele malen krachtiger dan welke andere drive ook. En dat is een ontspannen drive. En dat is een van de dingen, een belangrijk hart waarom we ook dit doen, wat ik net zo zei, waar ik van geniet. Als we op zondagochtend met elkaar staan, dan worden we allemaal gedreven door liefde. Ik geloof dat het niet mijn taak is als leider
om van jullie allemaal te, alleen mijn taak. Dus jullie, ik hou van jullie en jullie ontvangen mijn liefde. Dus, hè, dan heb je het de schaap gedachte. Over een paar weken ga ik wat meer uitleggen over hoe dat nou werkelijk zit met herders en schapen. Maar het is niet de taak van leiders om de volgelingen lief te hebben. Dus de volgelingen zijn de liefdeontvangers en de leiders zijn de liefdegevers. Het is de taak van leiders om de gemeente te duwen naar die richting waar iedereen elkaar lief heeft. En dat is dat we allemaal gedreven, dat we allemaal op dat fundament van genade staan en allemaal elkaar lief hebben. En die agape-liefde van God is dus altijd een gevende liefde. En daar droom ik van als wij dat allemaal met elkaar gaan doen. Ik weet het zo zeker, en dat raakte mij een paar weken geleden ook in die preek. Weet ik zo zeker, als iedereen kan loslaten waar hij zelf een nood in heeft. Want ieder mens die hier zit, heeft een nood. Iedereen. Iedereen hier heeft dingen die lastig zijn. Iedereen heeft uitdagingen. Iedereen heeft bepaalde worstelingen op bepaalde gebieden. En dat is voor de een weer heel anders dan voor de ander. En als we dan soms naar elkaar kijken, dan denken we van, nou, worstel jij daarmee? Worstel ik nog helemaal niet mee. Maakt allemaal niet uit. Iedereen heeft zijn worstelingen. Maar als de kerk los kan komen van zijn eigen worstelingen, maar die liefde van God kan ontvangen en daarvanuit een ander lief kan hebben, weet ik zeker, als we dat allemaal zouden doen, zouden ook alle noden geledigd worden. Als we allemaal stoppen bezig te zijn met wat we zelf willen ontvangen, maar beginnen om gewoon uit te delen aan een ander, dat is bij God is soms heel veel dingen andersom. Het is beter te geven dan te ontvangen. Wie bereid is zijn leven te verliezen, zal zijn leven vinden. Dat is wat God zegt. Nou, als dat gebeurt, als we allemaal gaan uitreiken naar een ander, als we allemaal gaan geven om een ander, niet meer bezig zijn met wat we zelf nodig hebben, maar gewoon bezig zijn met wat een ander nodig heeft, dat is die agape-liefde. Dan is deze kerk, de samenhang in deze kerk is krachtiger dan dat die ooit geweest is. Maar dan ook gaat er een geluid naar de wereld toe waar de wereld op wacht. Want de wereld kent die liefde niet. Nou, en nou begin ik iets te zien. Want Romeinen 5 vers 5, die tekst heb ik een aantal keren uitgelegd. Daar staat dan dat de agape-liefde van God in ons hart is uitgestort door de geest. Dus ik begin in één keer te zien, hey, God wil dat wij staan op genade, dat we gedreven worden door zijn liefde. Dat is een gevende liefde, die is niet gericht op ontvangen, maar die is altijd gericht op geven. Maar dat is bijna niet mogelijk. En gelukkig, dat is het niet mogelijk. Maar het is wel mogelijk, waardoor door zijn geest. En dan begin ik in één keer heel duidelijk te zien, en dit vind ik voor ons als gemeente heel belangrijk. Want we hebben jarenlang staan wij ook bekend als charismatische gemeente. En ik geloof in de gaven van de geest. Ik geloof in profetie, ik geloof in genezing, ik geloof in de tongentaal. Ik geloof in al die prachtige gaven van Gods geest. Maar voor mij is in elk geval het kwartje nog helderder gevangen. Als je begint bij stap 3, de gaven van de geest. En zelfs de grote opdracht, evangelisatie. Maar het fundament van liefde ligt er niet onder. Het fundament van genade ligt er niet onder. En de drive van liefde zit er niet achter. Dan maak je meer kapot dan dat je goed maakt. Als je al gaat functioneren in die dingen van Gods geest. Tegelijkertijd is het tegenovergestelde ook waar. Als dat fundament van genade er ligt, weet je wel het woord wat in de grondtekst gebruikt wordt voor de gaven van de geest. Dat is dan vaak vertaald door geestesgaven. Dat is gekoppeld aan het woord gara, waar genade van komt. Dat zijn genadegaven. Gaven van de geest ontvangen vanuit zijn genade en ook om die genade uit te delen. Dat zijn die geestesgaven. Als het fundament van genade er ligt en de geest van God die stort zijn liefde in ons uit, en dat is die drive, dan, als dan Gods geest door ons heen gaat werken, dan geloof ik ook dat dan ook die grote opdracht zelfs automatisch gaat gebeuren. En ik zie er al heel erg naar uit, dat wij als gemeente, ik verwacht het ook het komend seizoen, dat we nog sterker zullen gaan worden, die twee dingen. In nog meer afhankelijk zijn van Gods geest. Maar soms misschien wel op een hele andere, nieuwe manier dan dat we altijd gedaan hebben. En dat we daarvanuit als vrucht automatisch bezig zullen gaan met de grote opdracht. Een paar weken geleden kwam iemand uit de gemeente naar mij toe. En die zei, Lodewijk, weet je wat ik zo bijzonder vind? Juist nu jij praat over genade en over liefde, merk ik dat ik heel natuurlijk ook met andere mensen begin te praten over wie God voor mij is. Daarvoor lukte mij dat niet, maar zat ik als het ware vast in angst en oordeel. Want ik wist, in de kerk was mij geleerd, ik moet de grote opdracht doen. Ik moet anderen vertellen over God. Want anders, als ik dan weer een preek hoor over uitgaan en evangeliseren, dan ben ik weer bang dat ik veroordeeld word. Want ik heb nu niet de kans gegrepen om aan hem of haar te vertellen over wie Jezus is. Snap je het nog? Dus dan zit je vast in die angst en oordeel. Je moet evangeliseren, maar je durft niet. En zelfs het durft niet is angst.
En ze zei tegen mij, maar wat ik zo bijzonder vond, want ik wilde wel, want ik wist ook dat het moest, maar ik durfde niet en daardoor veroordeelde ik me weer, dan zat ik elke keer vast. Maar nu genade in mijn leven begint, een fundament begint te worden, en de liefde van God in mijn hart steeds meer uitgestort wordt, merk ik dat ik ook automatisch die dingen niet als doel doe, maar als vrucht doe. Snap je? En daar zijn wij als gemeente heel mooi mee bezig. En ik zie ernaar uit, of ik zie al voor me dat God ons die kant op stuurt. En dat die grote opdracht vrucht dragen is. In plaats van een doel is wat we moeten doen. Ja, we moeten het ook doen, want het is een opdracht van God. Maar God die zegt van, ga het niet eens doen voordat je wacht op de belofte. De belofte van Gods geest. In de tijd die voor ons ligt, lieve mensen, ook voor de zomer. Zelfs al gaan wij 3 weken dicht. Ik wil jou uitdagen, want ik geloof dat God ons als gemeente uitdaagt om op een nieuwe, vernieuwde manier te leren omgaan en te wandelen met de Heilige Geest. Vanuit genade, liefde, Heilige Geest. Die liefde van God is in ons hart uitgestort door de Heilige Geest. Ik heb dit voorbeeld volgens mij al wel eens vaker verteld, maar ik wil zo meteen even met jullie kijken naar het leven van Petrus, waar je dit heel mooi ziet. Maar nog voordat we dat gaan doen, nog één extra aanvulling. Ik heb net verteld dat er een hele belangrijke volgorde zit. Genade, liefde, geest. Grote opdracht. Er zit een volgorde in. Tegelijkertijd geloof ik ook, en dat is ook belangrijk dat we dit goed gaan zien, is dat die 4 bijna als een cirkel, even zien, ga ik zo voor jullie rechtsom. Nou, maakt het niet uit welke kant het om gaat. Onlosmakelijk aan elkaar verbonden zijn. Dus het zijn 4 ingrediënten die eigenlijk allemaal niet los van elkaar kunnen functioneren. Als je alleen genade hebt, en sommige mensen blijven alleen in de genade hangen. En dan word je lui. Dan ga je zitten. Het is toch allemaal genade. Ik hoef helemaal niks te doen. Het is allemaal genade, lieve mensen. Ik ga gewoon lekker genieten van het zonnetje. En dat mag ook allemaal, want het is genade. Je mag genieten van het zonnetje. Je mag. Dus het is allemaal genade. En het is ook allemaal genade, dus dat lijkt elkaar tegen te spreken. Ja, het lijkt elkaar tegen te spreken als je alleen het element genade hebt. Want dan snap je niet, maar soms moeten we dan dingen en hoe zit het dan met moed? Dat komt helemaal in de war. Moet het nou wel of moet het nou niet? Nou, vanuit genade is het niet meer een moeten, maar God heeft niet alleen genade gegeven. Dat wij genade hebben, heeft God gegeven vanuit zijn liefde. En die liefde is nu door de geest in ons uitgestort. En God wil dat wij niet gedreven zijn vanuit oordeel en angst, maar dat wij staan op genade en gedreven worden door liefde. Dus we gaan op zondags naar de kerk omdat we van elkaar houden. Niet omdat het moet, omdat we veroordeeld worden als we het niet doen. Maar omdat we van elkaar houden. Het is liefde wat ons drijft. We nemen koffie en thee mee en al. Nee, koffie en thee niet, maar lekkere gebakjes. Uit liefde. We ruimen op uit liefde. Niet omdat het moet. Ik hou er niet van om in de gemeente te zeggen van, nou jongens, ik ga jullie veroordelen, want het is vies. Tegelijkertijd wil ik wel vertellen, de gemeente heeft kinderwerkers, Petra zei het vorige week ook al, en Beamer mensen nodig. En we hebben allerlei mensen nodig. Maar ik geloof dat het allemaal geledigd gaat worden als die drive van liefde er is. En dan gaan we dat gewoon doen. En wat is daarom nodig voor jou en voor mij? Is dat wij die liefde van God ontvangen en dat het door ons heen gaat stromen. Dus snap je dat al die elementen met elkaar verbonden zijn. Als je dan, Gods geest is dan, die derde is heel cruciaal. Want Gods geest zorgt ervoor dat wij de genade van Jezus Christus steeds beter gaan begrijpen. En dat liefde van God in ons hart is uitgestort. En die zorgt er ook voor dat wij naar anderen toe gericht gaan worden. Want als je alleen de geest en alleen genade en alleen liefde hebt. En dan, kan het heel, dan hebben we het allemaal, we gaan heel genadig met elkaar om. We houden heel veel van elkaar. We sluiten de deuren en de buren en de mensen om ons heen. Die hoeven ook allemaal niet. Nee, het zijn 4 elementen die onlosmakelijk met elkaar verbonden zijn. En nu even naar Petrus. Ik vind Petrus een heel mooi persoon. Petrus die zie je voordat er een hele specifieke gebeurtenis in zijn leven plaatsvond, heeft hij al allerlei dingen ook voor God gedaan. Ik weet nog wel dat een aantal jaren geleden ik ook niet begreep de tekst dat Jezus zegt, je hebt in mijn naam demonen uitgedreven en zieken de handen opgelegd, maar ik heb hem niet gekend. Ik kon er wel iets over bedenken en tegelijkertijd snapte ik hem niet helemaal. Totdat ik dit plaatje van die 4 elementen in een keer begin te zien. Want je kunt eigenlijk als het ware soms wandelen in de kracht van God zonder te begrepen hebben waarvanuit je dat doet. Snap je? Nou, Petrus die wandelde op water.
Dus die wandelde letterlijk vanuit de kracht van God. Die heeft wonderen meegemaakt. Petrus kreeg openbaring dat Jezus de Messias is. Petrus werd betrokken bij het wonder van de wonderbaarlijke spijziging. Die blijf ik heel bijzonder vinden, de wonderbaarlijke spijziging. Jezus vraagt een zegen en geeft aan de discipelen het brood en zij mogen het breken en uitdelen. Dus het wonder vond plaats door hun handen. Jezus was betrokken bij wonderen van Jezus. Jij en ik kunnen betrokken zijn bij wonderen van Jezus. We kunnen wandelen op water, we kunnen zelfs profeteren, we kunnen al die dingen doen. Die geestesgaven, die kunnen gewoon door ons functioneren. En tegelijkertijd is er iets diepers nodig. En dat was bij Petrus ook nodig. Bij Petrus, want Petrus was een gedreven mannetje. Die ging ervoor. En dat zien we door zijn hele verhaal. En Jezus die wilde, voordat hij Petrus maakte tot een herder voor zijn schapen, wilde hij ook bij hem dat fundament van genade leggen en de drive van liefde in hem uitstorten. Daarvoor was een proces nodig. En dat is waarom Jezus tegen hem zegt van, joh, je kunt nu zeggen van, joh, iedereen die mij dood wil maken, die hak ik om. En hij had als een mes bij zich. Maar Jezus zegt heel rustig tegen Petrus, joh, voordat de haan kraait, zul je me 3 keer verloochend hebben. En dat is niet zomaar even een gebeurtenis. Ik geloof dat een gebeurtenis is die nodig was in zijn leven om het fundament van Petrus te vernieuwen. Anders was hij een gedreven mannetje geworden die niet die grote opdracht kon dragen vanuit een verkeerd fundament. Want dan was het eigen kunnen geworden. Hij had het fundament van genade nodig. En Petrus die gaat helemaal op zijn plaat. Het gaat helemaal fout. En hij zegt tegen Jezus eerst van, nee hoor, het zal me niet overkomen. Nou, we weten het verhaal allemaal. Zodra Jezus al maar net gevangen genomen is, 3 keer achter elkaar, zegt Petrus, nee, ik heb je niet gekend, enzovoort. Het verhaal is wel heel bekend. En daarna Jezus kijkt hem aan en hij begint te wenen, enzovoort. En Petrus gaat dan maar weer gewoon terug naar het leven zoals hij er altijd had. En dan vind ik het een fantastisch verhaal. We gaan het zo nog 1 keer weer lezen. Dat je dan in Johannes hoofdstuk 21 ziet dat Jezus na zijn opstanding naar Petrus gaat. En Jezus herstelt Petrus. En daar zie je tegelijkertijd dat stukje genade en liefde heel mooi bij elkaar komen. En laten we het eens lezen met elkaar. En dan gaan we naar Johannes hoofdstuk 21... En dit verhaal heb ik wel vaker aangehaald, maar toch wil ik hem opnieuw lezen vanuit wat ik net allemaal heb uitgelegd. En ook wil ik graag dat je goed luistert naar een bepaalde woordje liefde, vanuit hoe ik in de laatste weken ook dat woordje liefde in de gemeente heb onderwezen. Die agape-liefde voor God, die altijd gericht is op de ander, gevend, die losstaat van of die ook wat terug ontvangt. Je hebt namelijk in het Grieks ook een ander woordje voor liefde. En er zijn er meerdere, maar je hebt ook het woordje filio. En dat wordt ook al vertaald met vriendschappelijke liefde. En dat is als het ware een liefde die wederzijds afhankelijk is. Ik geef jou wat en jij geeft mij wat. Agape-liefde is gevend, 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 gevend. Dat stroomt altijd van je af. Filio-liefde is van als ik wat voor jou krijg, krijg jij wat van mij. Snap je dat verschil? Een wederzijdse afhankelijkheid. Nou, dan lezen we in vers 15. Toen ze gegeten hadden, sprak Jezus Simon Petrus aan. Simon, zoon van Johannes, heb jij mij lief? En hier staat agape. Heb jij mij lief meer dan de anderen hier? Petrus antwoordde, ja, Heer, u weet dat ik van u houd. En dat u weet dat ik van u houd, is het woordje filio. Dus Jezus zegt, heb je mij agape? Petrus antwoordt, ja, ik heb u filio. Wederzijds afhankelijk, vriendschappelijk. Jezus zegt, heb je agape? En Petrus wordt er een beetje bang van. Nog eens, vers 16. Oh, sorry. Laat ik hem even aflezen. Hij zei, wijd mijn lammeren. Vers 16. Nog eens vroeg hij, Simon, zoon van Johannes, heb je me lief? Lees agape. Hij antwoordde, ja, Heer, u weet dat ik van u houd. Lees filio. Jezus zei, hoed mijn schapen. En voor de 3e maal vroeg hij hem, Simon, en nou zegt Jezus, doe in 1 keer iets vreemds. En dit begreep ik ook lang niet, totdat ik in 1 keer het lichtje aanging van wat hier gebeurt. Voor de 3e maal vroeg hij hem, Simon, zoon van Johannes, houd je van me? Lees filio. Petrus werd verdrietig, omdat hij voor de 3e keer vroeg of hij van hem hield. En hij zei, Heer, u weet alles, u weet toch dat ik van u houd? Lees filio. Jezus zei, wijd mijn schapen.
Ik heb altijd gedacht van, nou, hier heeft Jezus dan maar gekozen. Ach, laat maar dan. Ik zeg ook wel filio. Als jij filio tegen mij wil zeggen, dan zeg ik ook filio. Dus Jezus zegt agapé, hij zegt filio, agapé, filio. Dus Jezus denkt dan op het laatst, ach, ik zeg dan ook maar filio. Ik geloof het niet. Ik geloof dit. Als je dan hiernaast legt, Romeinen hoofdstuk 5, vers 5, dat die agapé liefde van God alleen door de geest van God in je uitgestort kan worden. En als je dat legt naast de andere evangeliën, dat Jezus voortdurend tegen zijn discipelen zei, wacht op de belofte van de geest. Ga niet beginnen aan die grote opdracht zonder die belofte van de geest. Ik geloof dat Jezus hier dacht van, oké, op dit moment, Petrus, herstel ik jou in genade, dat je weer mijn lammeren mag weiden. Jezus had Petrus hersteld op het fundament van genade. Maar voor Petrus, om ook vanuit de drive van liefde iets te doen, dat kon op dat moment nog niet plaatsvinden. Want de geest was nog niet uitgestort. Dus ik denk dat Jezus daarom zei, oké, filio, op dit moment snap jij, Petrus, het alleen filio. En wat gebeurt er dan met Pinksteren? Daarom hou ik deze preek nu al, want we zijn onderweg naar Pinksteren. Dan wordt Gods geest in Petrus uitgestort. En dan als die geest door hem uitgestort wordt, ja natuurlijk, er gebeuren allerlei wonderen en tekenen enzovoort. Maar dan wordt in Petrus die drive ook uitgestort die nodig is om te kunnen doen wat hij deed. En dat is die agape liefde, wordt door de geest in hem uitgestort. En daarvooruit hij houdt een preek en in één keer komen 3000 mensen tot de Heer. En ik vind dat een fantastisch beeld van wat God wil doen. Wij kunnen die agape liefde kunnen wij niet uit onszelf bewerkstelligen. Maar het is echt een gave van Gods geest die je mag ontvangen. Waar ik je echt toe wil uitnodigen, is in de tijd die voor jou ligt, om als het ware Gods heilige geest, want bij Petrus was op dit moment het nog niet mogelijk om ook die filio of die agape liefde te ontvangen. Maar nu leven jij en ik in de tijd dat Gods geest is uitgestort en voortdurend beschikbaar is voor jou. Waar ik je toe wil uitdagen, is de Heilige Geest niet langer, misschien heb je het nooit gedaan, misschien doe je het wel, te beperken tot iets wat beschikbaar is voor kerkdiensten. Voor een persoon van de drie eenheid die tot jou spreekt als jij bidt. Maar de Geest van God is uitgestort in jou. Jij bent nu de tempel van de Heilige Geest om op elk moment van de dag, elk moment van je leven, elke beslissing die jij maakt, op elk gebied van jouw leven, jou te helpen en te leiden. En ik vind het heel belangrijk dat je dit gaat zien en dat je hierna gaat uitstrekken. Want soms, ik geloof zelfs in cursussen over profeteren en ik geloof in allerlei trainingen die er kunnen zijn, ook over de gaven van de geest, dat we die gaan aanwakkeren en dat we die aan of uit, weet ik niet hoe het allemaal heet. Maar vaak is het zo dat we dan Gods geest gebruiken voor een dienst waarin we samenkomen, gaan voor elkaar bidden en dan gaat die geest van God stromen. Dan is dus de geest van God voor ons beschikbaar voor een bedieningmoment. En dan, wat we dan als het ware doen, is de geest aanzetten wanneer wij denken hem hier nodig te hebben. En dat we niet met hem wandelen voortdurend in elk moment van ons leven. Ook dit stukje heeft mij geholpen om te begrijpen hoe Paulus zegt, bid zonder ophouden. Ja, maar dat is toch onmogelijk? Het is onmogelijk als je denkt dat je de hele tijd zo moet doen. Maar het is mogelijk dat je onophoudelijk, is dat een goed woord? Onophoudelijk, voortdurend verbonden bent met de geest van God. Als wij verder willen in die genade, verder willen in die liefde en zelfs naar die grote opdracht, dan geloof ik dat de geest van God, juist rondom Pinksteren, juist rondom de zomer die voor ons ligt, jou en mij uitdaagt en uitnodigt. Leer te leven met de Heilige Geest. Er zijn zoveel mensen die mij vaak de vraag stellen. Hoe versta je nou de stem van God? Hoe leef je nou met Gods geest? Ik heb daar wel een paar studiepunten over, maar die ga ik vandaag niet meer vertellen. Maar wat ik vandaag wel wil vertellen, en ik heb dit in een interview met Marnik een paar weken geleden ook al gezegd, en in het stukje van afgelopen week in de Informeel ook. Ik zou je ook hierin willen uitdagen. Weet dit, Gods geest spreekt voortdurend. Door van alles en nog wat heen.
Ik heb vroeger 10 jaar geleden of nog langer geleden heb ik bidstonden gehad, nachtbidstonden gehad. Ik heb van allerlei gekke dingen gedaan, omdat ik meer wilde profiteren, meer visioenen wilde, meer van allerlei dingen wilde die ik zag dat anderen soms hadden. En ik heb me uitgestrekt naar dat ik meer van Gods geest wilde. Dat was hartstikke goed. Tegelijkertijd merk ik dat juist nu ik wandel op zijn genade, of sta op zijn genade, en die liefde van God door me heen laat stromen, dat Gods geest sterker tot me spreekt, dichter bij me is, in alles, op elk moment van mijn leven dan ooit tevoren. En dan zullen jullie je afvragen, ik weet niet of je dat doet, hoe dan? Hoe doe je dat dan? Ik wil je uitdagen om niet meer te vragen hoe dan, maar ik wil je uitdagen dat je zelf de keuze maakt, Heer, help mij om het te herkennen. En ik wil afsluiten met dit voorbeeldje om je hiermee bezig te houden. Afgelopen week luisterde ik naar, wie kijkt wel eens naar de Rekenkamer? Kom, wie ziet wel eens de Rekenkamer? Leuk programma. Wie heeft er nog nooit gezien? Nou, dat is een programma die gaat allerlei dingen berekenen hoeveel geld iets kost. En de afgelopen donderdag, gingen ze berekenen hoeveel een aspirintje nou uiteindelijk kost. En je hebt aspirintjes van eigen merk voor 49 cent. En je hebt ook aspirintjes van een duur merk voor 3 euro. En waarom is dat dan 3? En daar zit dan cafeïne in en er zit van alles en nog wat bij in. En dat wordt helemaal uitgerekend of het ook allemaal echt nodig was enzovoort. Nou, uiteindelijk bleek dat je het beste die goedkoopste aspirintjes kunt kopen. Want daar zit precies hetzelfde in als in die duurdere aspirintjes. Maar in die duurdere aspirintjes, daarmee houden ze je op allerlei gebieden voor de gek. Maar goed, dat is even een beetje bijzaak. Daar ging het even, gaat het nu even niet om. Maar tot in één keer dit gezegd werd, dacht ik van, hé, dit is grappig. Want aspirintjes, dat is een van de meest gebruikte medicijnen. Wij gebruiken het voortdurend voor van alles. En we weten ook allemaal dat het werkt. En er was een man in een laboratorium en die zei dit. Van ja, wetenschappelijk is bewezen dat aspirintjes werken. Nou, gelukkig. Aspirintjes werken. Maar wetenschappelijk is nooit bewezen hoe het kan dat het werkt. Stel je nou eens voor, jij hebt barstende koppijn. Maar voordat jij het aspirintje slikt, wil jij goed weten hoe het werkt. Ja. Nou, doe je best. De beste wetenschappers uit de hele wereld, die hebben het al allemaal willen onderzoeken en ze weten het nog steeds niet. Ze weten niet hoe het kan dat aspirintjes werken. Wat ze wel weten, is dat het werkt. Dus lieve mensen, het werkt. Dus als je hoofdpijn hebt of wat anders, slik dat ding en het is goed voor je. Blabla, niet te veel, want dan krijg je hoofd. Dat werd ook weer uitgelegd. Als je te veel slikt, dan krijg je weer hoofdpijn van het feit dat je zoveel geslikt hebt. En dan moet je nog meer slikken. Dus het moet allemaal wel in mate, maar dat zijn allemaal ook weer bijzaken. Maar toen ik dat hoorde, dacht ik van, hé ja. Zo zetten wij onszelf soms ook veel te veel vast met betrekking tot Gods geest. Of dingen van God. Als je nou van mij aan mag nemen, en je mag het niet van mij aannemen, want Gods woord vertelt ons dat op vele manieren. God spreekt. Hij spreekt voortdurend. God hoef je niet in het gang te zetten om zichzelf aan jou te openbaren, want hij heeft alles al in gang gezet om zichzelf aan jou te openbaren. De grootste openbaring is door de Zoon van God die gekomen is, Jezus Christus. Dat is wat hij gedaan heeft. Hoe zit dat allemaal? Ik weet nog steeds niet precies hoe het kan dat Jezus en mens en God is. Ik snap het niet allemaal, maar ik weet wel dat het zo is. En ik weet dat als je Gods leiding in je leven toestaat, voor mezelf, ik merk het elke dag op allerlei gebieden, de gekste gebieden. Je zal me uitlachen soms op welke gebieden ik Gods geest zal me betrekken als ik aan het klussen ben en ik heb nog een paar dingen nodig. Dan zeg ik, Heer, ik moet precies die twee dingen hebben en ik vind precies die twee dingen. Ja, je lacht erom, maar zo leef ik met God. En soms gebeurt het wel en soms gebeurt het niet. Het is voor mij geen strijd dat God zich moet bewijzen, maar in alles betrek ik hem. Ik was gisteren aan het klussen en ik had een ding niet wat ik wel moest hebben. Ik zei, Heer, ik heb oplossing nodig, oplossing nodig, oplossing nodig. En ik kreeg de oplossing. Hoe? Geen idee, ik kan hem wel. Hoe spreekt God dan? Ook geen idee, maar hij spreekt wel. En ik maak er gebruik van. Gods geest is aan jou gegeven om tot jou te spreken. Lieve mensen, maak er gebruik van. Op alle gebieden van je leven. Soms zie ik te veel christenen die te weinig God betrekken in hun beslissingen. In de weken die voor ons liggen, geloof ik dat God nog meer wil uitvouwen. Jij mag met mijn geest wandelen. Elk moment van je leven, bij alles wat je doet. Hoe dan? Laat hoe los en strek je uit naar het herkennen dat God tot jou spreekt. Hoe die tot mij spreekt is anders dan hoe die tot jou spreekt. Hoe die tot hem spreekt is weer anders dan hoe die tot haar spreekt. Maar het is een feit dat die spreekt. Heer, dank u wel voor deze ochtend. Dank u wel dat wij ons over mochten geven aan u.
En om te kunnen ontvangen dat u tot ons spreekt, is die houding van overgave zo cruciaal, zo belangrijk. En soms vinden we dat zo lastig, omdat wij willen hoe begrijpen. Met als printjes hoeven we dat niet altijd te begrijpen, maar met u willen we dat wel, voordat we ons over willen geven. En op zich ook best logisch. En tegelijkertijd zegt u, mijn genade, mijn liefde en mijn geest ontvang je door geloof. Door overgave. Door vertrouwen. Door te zeggen, hier ben ik. Heer, dit is mijn verlangen voor waardevol leven gemeente. Dat wij een gemeente zijn die naar elkaar toe gedreven is door liefde. Die met elkaar staat op het fundament van genade. Maar die ook vol is van de Heilige Geest. Waarin we ook de wonderen en de tekenen en de profetieën en de tongentaal en al die gaven, laat ze rijkelijk stromen. We laten ze stromen vanuit die genade en liefde en vanuit het feit dat we allemaal een levende relatie vanuit Jezus ook hebben met de Heilige Geest. Want die zegenbeden die we elke zondag bidden, laat de genade van Jezus Christus, laat de liefde van de Hemelse Vader en de gemeenschap, de relatie, de verbondenheid, koinonia wordt daar gebruikt, met de Heilige Geest ons deel zijn. Ik wil u vragen over dit huis en ik vraag het in Jezus' naam. Als wij naar Pinksteren toe gaan, als we tussen Pasen en Pinksteren inzitten, als we donderdag hemelvaart vieren, waarin u naar de hemel ging, maar waarin u de discipelen niet achterliet als wezen. Maar waarin u ze die belofte gaf, ik geef je mijn geest. Ik geef je mijn geest. Ik wil vragen over dit huis. Stort uw geest opnieuw uit als nooit tevoren. Help ons om uw geest niet alleen te betrekken. Als wij voor iemand moeten bidden of een profetie nodig hebben. Maar dat wij allemaal, dit hele huis. Heer, u wilt het ons leren en u nodigt het ons ertoe uit. Allemaal mogen wandelen in relatie met uw Heilige Geest. Heer, als wij in de diensten hier op zondag daar toerusting over gaan geven, dan bid ik dat dat allemaal mee mag helpen. Heer, maar die toerusting is één ding, maar dat wij met elkaar in gaan wandelen, dat is waar het om gaat. Dank u wel, Heer, dat uw geest is uitgestort. En ik bid dat die uitstorting voor ons allemaal realiteit mag worden. In Jezus' naam. Halleluja. Amen.